Officieel is het een fiets, maar qua snelheid meer een scooter. De fatbike. Populair onder jongeren, maar artsen raden ze af. Ik denk zeker dat de ouders een rol hebben om die spullen niet aan te kopen. Gewoon fietsen, dat is het gezondste wat er is. En verder in deze uitzending. 1/3 van de peuters niet terug naar de opvang. En al 50 jaar is Andy van de pleisters en verbandjes. Goedenavond. Het is misschien wel het meest besproken voertuig van dit moment, de fatbike. Want zijn deze elektrische fietsen met dikke banden nu echt gevaarlijk of valt het allemaal wel mee? En ligt dat dan aan de fiets of de gebruiker? Feit is in ieder geval wel dat ook op de Zeeuwse wegen de fatbike steeds vaker is te zien. Om aan te zetten hebben we hier zo aan het stuur, doe je het middelste knopje, ligt van eigens het schermpje op. Zie je hier onderin, links onderin, zie je een eentje staan, dat is de ondersteuning. Kan je met de pijltjes, kan je tot en met 5, kan je hem opschalen. En hoe hard ga ik dan als ik hem op 5 zet? Als je hem op z'n 5 zet, dan ga je rond de 7,28. Oké. Een helm is niet verplicht, maar met deze snelheden geen overbodige luxe. Want er gebeuren veel ongelukken met fatbikes. Verschillende organisaties vinden dan ook dat de politiek moet ingrijpen. Mensen die erop zitten, die zijn vrij roekeloos, die zijn jong. Dan zie je de gevaren niet. Ik denk dat er een minimumleeftijd moet komen waarop ze op zo'n ding mogen rijden. Met op dat moment, net als bij de brommers, een helm. En misschien moeten ze wel een rijvaardigheidsproef af gaan leggen. De fatbike is vooral populair onder jongeren. De arts ziet daarom ook een rol weggelegd voor ouders. Iemand tussen de 10 en 14, ja, die zal het bedrag niet kunnen ophoesten om zo'n fatbike te kopen. Dus er zal heus iemand zijn die dat gaat voorschieten. Ik denk zeker dat de ouders een rol hebben om die spullen niet aan te kopen. Gewoon fietsen, dat is het gezondste wat er is. Maar de 11-jarige Ryan ziet het gevaar niet zo. Sommige mensen die hem opvoeren, ja, ik snap wel, maar ik voer hem niet op. Want hoe hard kan jij ermee dan? 25. Zolang je er verantwoord mee omgaat, moet dat te doen zijn. Maar ja, alle leeftijden fietsen erop natuurlijk. Dus ik kan begrijpen dat mensen er zo naar kijken. Maar ja, als ik even naar onszelf kijk, dan ja, wij gaan er verantwoord mee om. Dus voor ons zie ik er geen gevaar in ieder geval, nee. Ook fatbikeverhuurder Pim van IJzeren vindt enige nuance op zijn plaats. Het is jammer dat eigenlijk een wat kleiner groepje, zeg maar, om het zo maar te zeggen, een negatieve sfeer creëert rondom de rest. Zo, leuk geweest? Ja, je hoeft eigenlijk niet veel meer te fietsen. Nee, dat was ook de bedoeling. Zolang dat de trappers een beetje rondgaan, dan doet de ondersteuning de rest. Ja, ik zat zo aan de 25 km per uur, dus het gaat redelijk snel. Maar als je het een beetje voor jezelf veilig houdt, dan is het goed te doen. Dat is eigenlijk de clue. Ja. En van de fatbike staat hier in de studio, Carlijn de Splinter. Ja, is er een verklaring te geven waarom die fatbike ineens zo populair is? Ja, er zijn eigenlijk verschillende redenen voor. Sinds 2023 geldt er bijvoorbeeld een helmplicht voor snorfietsen. Er zijn veel jongeren overgestapt naar zo'n fatbike, want daar geldt geen helmplicht voor. En blijft die haar goed zitten en dat vinden jongeren toch belangrijk. Daarnaast kan je zo'n fatbike makkelijk opvoeren, waardoor die al gauw sneller gaat dan een normale elektrische fiets. Ja, nu hoorden we net ook al dat de fatbike vaak in relatie wordt gebracht tot ongelukken. Hoe zit dat in Zeeland? Nou, voor Zeeland zijn er nog geen cijfers bekend. Maar als we landelijk kijken, dan zien we dat vorig jaar er bijna 60 ongelukken zijn gebeurd met zo'n fatbike. En in de eerste 4 maanden van dit jaar zijn dat er al 33 landelijk gezien. Ja, nu start er in september een campagne in Zeeland rondom die fatbike. Hoe gaat die eruit zien? Nou, het is echt een campagne, een Zeeuwse campagne om Zeeuwen te waarschuwen voor de gevaren van elektrische fietsen. En dan voornamelijk de fatbike. En daar starten ze mee in september, omdat dan de scholen weer beginnen. En het toch voornamelijk jongeren zijn die op zo'n fiets rijden, op zo'n fatbike. Carlijn de Splinter, dankjewel. Delta Fiber gaat minder glasvezelaansluitingen aanleggen dan ze in eerste instantie van plan waren. Oorzaak zijn de stijgende kosten en toenemende concurrentie. In gebieden waar al glasvezel van een andere partij ligt, kiest het van origine Zeeuwse bedrijven voor om daar niet ook nog glasvezel aan te leggen. Wat de gevolgen zijn voor de glasvezelplannen in Zeeland is nog niet duidelijk.
Archeologen hebben in Huls delen van een middeleeuwse kloosterkerk gevonden. En dat is niet voor het eerst, maar desalniettemin zijn de opgravingen belangrijk. Wij weten daar heel weinig over, ook uit de archieven. En nu gaan we dankzij de verschillende opgravingen eigenlijk een beeld krijgen, een indeling krijgen van hoe dat eruit zag. Behalve restanten van een kerk hebben ze ook een kinderskeletje en een waterput gevonden. Dus ik begin een beetje een beeld te krijgen van de lengte van de kerk en ook nog de verdere breedte van de kerk, want dat is echt totaal niet bekend. En voor de rest kan ik van het kloosterdomein nog niet zo heel veel zeggen. De archeologen zijn tot volgende week vrijdag aan het werk en tot die tijd zijn ze nog op zoek naar nog meer resten van de kerk en ik hoop nog meer skeletten. En als alles achter de rug is, worden op de plek van de oude kerk nieuwe appartementen gebouwd. Het einde van het schooljaar betekent voor kinderopvang Zeeuws-Vlaanderen ook afscheid nemen van de gratis kinderopvang. De proef stopt, want het geld is op en zicht op meer geld op korte termijn is er niet. Een derde van de peuters komt daarom na de zomervakantie niet meer terug bij de opvang. Hier bij kinderopvang Zeeuws-Vlaanderen in Sas van Gent waren 45 kinderen die gebruik maakten van de gratis opvang. Van 14 kinderen nemen ze nu afscheid. Er zijn kinderen die we dan niet meer in beeld hebben, die juist wel extra zorg nodig hebben of waarbij we juist een thuissituatie willen ontlasten. En dat is gewoon zo jammer dat niet meer door kan gaan. Want voor kinderen met bijvoorbeeld buitenlandse ouders is dit de plek waar ze op hele jonge leeftijd Nederlands leren. Ook zijn er ouders die door het afschaffen van de gratis opvang nu moeten stoppen met een opleiding. 4 kinderen gaan straks naar België. Daar is opvang vanaf 2,5 jaar gratis. Ik denk als ze eenmaal de overstap naar België hebben gemaakt dat het heel lastig is om ze terug hier binnen te halen. En het is inderdaad heel dichtbij. Dus ja, dan is de keuze voor sommige ouders snel gemaakt. Wel is er een nieuwe regeling. Ouders hoeven bij 5 dagdelen opvang er maar 2 te betalen. Voor de kinderopvang is het een tussenstap. Want de hoop is gevestigd dat de politiek in de toekomst toch weer geld vrijmaakt voor gratis kinderopvang voor iedereen. Kom eens kijken bij ons en kijk eens hoe goed het nou is voor die kinderen dat de gratis opvang er wel is. Ja, de kinderen die verdienen het allemaal zo. Dus ja, het zou gewoon top zijn als het helemaal doorgezet kan worden. In het tweede kwartaal zijn Zeeuwse huizen voor flink wat meer geld van de hand gegaan in vergelijking met vorig jaar. Boven de Westerschelde is er zelfs sprake van een record. Daar lag de verkoopprijs gemiddeld op €373.000. Daarmee sneuvelt het nog niet zo oude record uit 2022. In Zeeuws-Vlaanderen lag de huizenprijs ook flink hoger in vergelijking met dezelfde periode vorig jaar. Daar wisselde een huis gemiddeld voor €305.000 van eigenaar, maar niet genoeg voor een nieuw record. Jacqueline van den Heel uit Goes is weer beëdigd als Tweede Kamerlid voor de VVD. Ze was het al eerder, maar na de laatste verkiezingen viel ze net buiten de boot. Nu een aantal VVD-Kamerleden minister is geworden en dus een kamerzetel opgeeft, komt Van den Heel alsnog in de Tweede Kamer. Hij is bijna 70, maar Andy Marterus overweegt voorlopig nog niet om stil te gaan zitten. Hij zet zich al meer dan 50 jaar in als EHBO'er bij evenementen. En dat is bijzonder in een tijd waarin juist die vrijwilligers steeds schaarser worden. Veel spanning bij de honderden scholieren die meevoetballen tijdens het schoolvoetbaltoernooi in Middelburg. Maar Andy Marterus uit Goes maakt zich geen zorgen vandaag. Schaafwondjes, aandacht geven aan de kinderen. Dat kan dus van alles zijn. Een enkele verstuiking. Maar verder verwacht ik eigenlijk niet veel. En die loopt dan ook al even mee. Zijn eerste grote evenement waar hij hulp verleende was Speelstad Vlissingen in 1972. Daar had je aan de lopende band kinderen die in spijkers trapten en dat soort zaken. Dus je was daar eigenlijk wel continu bezig. Nu, 52 jaar later, is Andy nog steeds bezig met EHBO. Hij haalt er dan ook veel voldoening uit. Dit vrijwillig doen is gewoon geweldig. Gewoon, ja, de interactie met de hulpvragers. En ook dan ja, de tevredenheid of in ieder geval de feedback wat je krijgt. Vaak positief van de hulpvragers. Dat is gewoon leuk. Is dat gewoon. Dat is genoeg om het al 50 jaar te doen? Ja, zeker. Ja, ik zou toch gewoon even blijven zitten. Doen dadelijk een zwachtertje om, want het wordt er niet beter door. En dan strompel je maar weer een beetje verder. De handelingen zelf zijn niet zoveel veranderd, want die pleister die blijft de pleister. En soms zeggen ze van dan moet het de witte pleister zijn of een bruine pleister. Nou ja, dat maakt dan allemaal niet zoveel uit.
Maar de eisen die zijn steeds zwaarder geworden. Slachtoffers zijn ook veel eisender geworden. Vroeger luisterden ze gewoon en ze waren blij dat je ze hielp. Maar nu vragen ze gewoon om dingen. En dan moet je maar proberen om dat te leveren waar zij om vragen. Je kan je sok nog wel proberen aan te trekken hoor, dan blijft het beter zitten. Als het te strak zit, dan moet je maar gewoon even langskomen, dan doen we het wel wat losser. Ondanks zijn leeftijd moet Andy steeds vaker aan de bak. Er zijn namelijk steeds minder vrijwillige EHBO'ers beschikbaar. Het probleem zit natuurlijk net als bij alle andere verenigingen. Vrijwilligers, die zijn gewoon schaars. En zeker na corona hebben heel veel van die vrijwilligers toch besloten om dan maar niet meer hulp te verlenen. En daarom heeft Andy ook een boodschap. Als je het nou echt leuk vindt om hulpverlening te doen, ga een EHBO-diploma halen. En als je toch je EHBO-diploma hebt, waarom dan niet bij zo'n schoolvoetbaltoernooi EHBO verlenen, hulp verlenen. Het is zo'n dankbaar werk en het is gewoon leuk. Het was de dag van de contrasten, als je het vergelijkt met gisteren in ieder geval. Want het was een vrij heldere dag bij een matige tot vrij krachtige wind en maximaal 18 graden. Is dit dan het begin van een eindeloze reeks mooie zomerse dagen? Nee, want vanavond neemt de bewolking weer toe en morgen valt er geregeld regen of motregen bij wederom 18 graden. Maar gaandeweg het weekend wordt het hortend en stotend wel langzaam beter. Ja, het lijkt het Nederlands elftal wel. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Voor het laatste nieuws kan je natuurlijk altijd nog terecht op onze site of in de app. Voor nu een hele fijne avond.